Tegen die zitting zachten ze nee, verrambol en paturin, Franse kies en ook nog Franse noten. 3 dagen lang ook nog duvet en van dat lange brood Dupin willen zij door hoor soms gewoon promoten. Maar wat zuid nou naar als echte Fransoos in een dreumel met een lederhoos. Ze waren nog maar goed een uur of 4 van hoes. En Ger Gubbels al kwiet in de Moulin Rouge. In Venlo doorzingen ze met de vastenavond onder andere Venlo am Rijn. Maar dat zou je eigenlijk beter kunnen zien, Venlo te klein. Want Venlo dat wil maar pikken, maar de anderen die pikken dat niet. Venlo dat jat, dat doen ze nou al jaren. Venlo een stad, hoe zien ze zo geworden? Och werd de nacht toen dat nog nebegos was. Toen Grubbevoors nog gans van Grubbevoors was. Een boer pik mij en voer, maar dat Venlo jat maar door. En straks willen zij ook Horst er nog bij. Maar voordat de jokers aan hij krijgt, is hun de nek al omgedraaid. Voordat de jokers aan hij krijgt, is hem de nek al omgedraaid. En we sturen hem dan terug als halve haan. Sinds een gedeelte van de Stationsstraat Gasthuisstraat geworden is, schijnt het met het Koperslegersmuseum door behuurlijk bergafwaarts te gaan. Is er een museum daar? Jazeker. Zo'n gebouw met zeldzame dingen? Heel zeldzaam. Wat voor zeldzaamste? Bezoekers. Het museum dat liep leeg, de toerist wist gaan niet meer de weg. Het stond toen heel groot in de krant, ik doe het dan maar van de hand. Zo haalt dat museum ze de zee, het koperen jubileum nee. Trouwens, Wim, wordt het verkocht? Nee, dat museum wordt niet verkocht, want ik loos les nog in dezelfde krant geen koper te vinden. Oh. Mannen, vingen jullie het ook altijd zo fijn, zo plezierig en zo gezellig om samen met uw vrouw en een ganse dag nieuw klier te gaan kopen? Dames, vingen jullie het ook altijd zo gezellig om mooie mensen een ganse zaterdag mee op sleeptouw te nemen door de stad? Papa moet met mama passen, hij moet nou in het nee. Hij sjouwt met hele grote plastic tassen, och was de dag maar weer voorbij. Hij moet al meteen een klein paashukske het klapdurke kunden wies hij. Hij rukt lot de eerste 10 pek maar nissen, die hoeven we heel zeker niet. Box box uit en jas en jas uit. Papa, den baal, dat is een stier. Ten slotte neemt moeder dan toch een besluit. We kijken nog hier even weer. Papa moet met mama passen. Hij moet nou in het nee. Hij sjouwt met hele grote plastic tassen. Och was de dag maar weer voorbij.
Na 6 van zo'n zaken heeft pap het wel gezegd. En zucht voort waar hij zitten kan. Ze kriegt hem nou nergens geen pashok meer dus moeder pest zelf maar wat aan. En bloesje en rugske op schoen en nachtmier. Papa die nou nimmer klaagt. Ze stukt zich weer goed in de allerneeste klier. En zegt, wat zie wij goed geslaagd. Papa moest met mama passen. De dag is haast voorbij. Hij sjouwt met grote volle plastic tassen. Want mama stook zich in het nee. Zeg, valt er niks op? Nee. Maar, wat hunkt hier en een roek? Ah. Is dit een openbaar gebouw? Zoete ze niet. Het gemeentehuis toch wel? Dat wel. In het gemeentehuis mogen de ambtenaren geen sigaret meer roken en nog geen sigaren. Nou komt de door wordt heel druk aan en toe loket. En door stiert en bordje, ben even naar het toilet. Kapellerhof. Dat wordt hertogzus en hertog Soelaan. Stel u voor, Jochem Cox krijgt over pakweg 2 jaar bezoek uit Duitsland. Die rijden en die rijden en die zeuken en zeuken. En die haalden ook tenslotte aan met de vraag. Kennen ze Jochem? Jazeker. Waar woont der hertog? Daar Kapellerhof. Als ik toch eens geld heb, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedai, koch ik bij sober jede karmenij en elke dag bij derks vlei. Hey, ik zou niet meer gaan werken, ja bedabbedabbedabbedabbedabbe, dat is toch wel tof. En ik kocht mee ook een stukje grond, ergens midden in Kapellerhof. Ik bouw een huis met marmeren vloeren en een dubbele garage. En vanzelf spreekt het met dubbel glas. Ik wil een badkamer met een bubbelbad en ook met een bidet. En een tuinhuisje van Interchalet. Als je dat maar weet. Als ik toch eens geld heb, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedoi. Geloof maar niet dat ik naar Simon ga, daar ga ik naar Jansen Nooi. Hoi, met zijn mooie klieren, ja bedabbedabbedabbedabbedabbe opgedoft. Ja, dan denkt iedereen meteen, die woont zeker in Kapellerhof. Want in die wieken, verneerieke, koopte ook de kreneergrij. Anders stelde door überhaupt niet mij. En elk hoes heet van voor en van achter en nog sommige op zee. Op zijn minst een dakepel of 3. Als ik toch eens geld heb, ja bedabbedabbedabbedabbedabbedabbedabbedots. Maar wij kriegen nooit zoveel bijeen, nooit zoveel bijeen als die van Slots. Na de periode Steeks, burgemeester Steeks, is nou wel even Fazol aan het bewind. Die is goed ingeburgerd en den doet door regelmatig voor een vrolijke noot te zorgen zijn naam Fazol alle hier aan. Steeks, hij ging, maar hij ging naar Baaksem. Steeks. Hij kost het besturen niet loten.
hij in besturen nog lol. Hij was geen vlotte met broten, nog niet half zo snel als Fazol. Fazol, Romy ging in grubbe voors, de zaken vers op aan het nijen. En zag, wij kriegen lekker toch het AOC. Hij stond op en veilinkis tussen wortelen en breien. En riep, wij willen zelf ook heel voor zoet gaan breien. Dus pakken wij als hoorster strakjes Venlo bij. Fazol het niet met zich zolle, zijn vrouwke werd dat allang. Zijn neehoes het hij gans gaan olle, ook al wil ze veel liever behangen. Ja, ja. Voetbal van Dalen en voetbal van de Lesme die staan op dit moment volop in de belangstelling. En wij gaan nou eens even een ganse zondag met zo'n voetbalsupporters mee, om samen eens met u mee te maken hoe die nou zo'n zondag beleven. Maar wij zorgen dan en passant voor een simpele, maar hele goede oplossing. De trein komt aan op het station. De trein zit vol supporters, die wandelen naar het stadion. Onderweg wordt goed gezopen en winkels werden flink verbouwd. Daar gaan de hekken open, supposten werden omgehoud. Oh, daar vliegen ook de eerste keien over de omheining heen. Lekker samen bakkeleien, want dat geeft zo'n goeie zin. En daarom ga ik er ook heen, daar komen ze al tussenbij. Je krijgt een map van de ME. De wedstrijd duurt zo wel wat kort, maar dat is nou net de sport. En s'avonds komt de op tv. Hup, Ajax, hup. Wij zien van de supportersclub. Hup, Ajax, hup. Wij houden ze en dikke lup. Hup, Ajax, hup. Bye bye Europa Cup. Ze moesten die van Dalen alles zelf laten betalen. Ze gooien niet met geld, dus adieu voetbalgeweld. En een korte. Vandaag heeft Den Dreumel de carnavalsplaat van 1990 verkocht. Ja? Maar dat hij ze eigenlijk de vorige week willen doen. Ja. Maar wij zou je en niet zien als we van die plaat van de vorige week toch 1 exemplaar bemachtigd hebben. En we willen ook niet onthouden wat er op dat plaatje stond. Ik voel het vuur, joh in de lok, oet. Dames en heren, wat is er nou eigenlijk fijner als 's avonds toes in een eigen luie stoel voor de televisie te liggen met de afstandsbediening in de hand. Knip, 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 knip. Ja, het is voor der mooi troef op de vaderlandse buus. Allemaal herhalingen van een Bels en van een Pruus. En dan doet de af en toe al eens een dutje. Of gegriept weer naar de pinda's of een nutje. Ja, we zien de grote namen van de oude Karo. En wie kijkt er nou in godsnaam voor de lol naar de EU? Josje Brink en al die andere bekenden worden gehuurd door Jopie van den Ende. En nou kruipt Joop met zijn sterrenclub
toch nog bij Veronique op een slup. Oh ja? Ja la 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 la, Joop van den Ende, zat in de ellende. Vanuit Luxemburg wou je zelf zenden. Wel Veronique met erotiek die geen kende. En wij maar kieken, ja wat mende. La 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 la. Voor de VARA klinkt er straks een requiem misschien. Mede door de RTL met haar Menner magazine. Koop maar gauw een satellietantenne. Dan kun je ook aan die blote grieten wennen. Straks schaffen ze in Rome bij het Vaticaan ook een eigen televisiezender aan. En dan wordt Hever Os de Zuiderling, bisschop Gijssen de eerste zendeling. Hij zorgt ervoor dat aan elke mis onbevlekt te ontvangen is. Oh la la, oh la la la, oh la la, gen Veronique voor de katholieken. Maar wel spreuken uit de encyclieke, Humane Vitae, onthouding periodieke. En wat mende, weinig kieken, nee, nee. Ik weet nou trouwens ook waarom de bisschop Gijssen de kanunnik van der Valk ontslagen heeft. Oh ja? Die wordt quizmaster. Die wordt quizmaster bij de eerste katholieke quiz die ze rechtstreeks vanuit de Rolduc uit kon zenden. En hoe kunt de quiz te heten? Kerkraden. Oh. Weten we tegenwoordig in Horst de letters VVD nog verstaan? Nee. Veel vertrekkende democraten. Ah. De VVD, die telt niet meer mee, want drie op en rij, die zag het daarbij. Olé, de VVD, die telt niet meer mee, want drie op en rij, die zag het daarbij. Eerst vertrok die Jansen, dat was een Amerikaanse, en nu vertrekt ook nog ter burg Janne. De VVD, die telt niet meer mee, want drie op en rij, die zag het daarbij. Olé, de VVD, die telt niet meer mee, want drie op en rij, die zag het daarbij. Wij vroegen ons af wat doren, ging Hannie dem Brink oren, er plotseling vandoren. Wij vroegen ons af waarom is Hannie terug terwijl dat stom is, of hij ze geen ander vrom is. De VVD, die telt niet meer mee, want drie op en rij, die zag het daarbij. Olé, de VVD, die telt niet meer mee, want drie op en rij, die zag het daarbij. Nu die drie niet meer hoeven, staat de fractie op losse schroeven. Dat is de kans voor tijddoeven. De VVD, die spuit weer voor twee, ook Tom Koster doet mee en rukt hard olé. De VVD, die spuit weer voor twee, ook Tom Koster doet mee en rukt hard olé. De VVD, olé. Beste mensen, Horsterkermis. Horsterkermis, dat is al meer dan 100 jaar de snoepkroon van Kamsmop. Horsterkermis, je hebt het allemaal meegemaakt van klein tot groot. En sommige dingen zijn eigenlijk nooit veranderd. Horsterkermis, dat is de snoepkroon van Kamsmop. Horsterkermis, dat is ook van Wilhelminaplein naar Lambertusplein lopen en weer terug. 10 keer heen en terug geweest, wat hebben we gelopen? Een dubbeltje, waarom in de test, een bekams nog wat.
te koerpen. Rikke tikke opperhoed, joede vet of spekken. Plekkerige hand en snoet, van aan het wienbollekken. Kermissek en veterdrop, alles heikamsmop. Met 16 jaar, toen liepen wij van Martina Mereske aan de kroon van Kamsselbij. Wij dronken al een glesje, bij Hoebegouw, ne zak patat, geen jude vet, geen spekken. Maar 's woensdags overs net voordat de kermis ging vertrekken, wordt bij Kamps het laatste geld voor snoepjes neergeteld. Nou stiert er nog die carousel en op de schommel zien er, maar dova giet dit keer de bel voor uw eigen kinder. Ze strolde en ze lachte toen ze op de pertjes zoten. Je zit weer in gedachten, zo hadden zelf genoten. En vult er erg in hij dat ik bij Kamps weer tik, tik, tik. Lief mensen, daar rest er ons nou niks meer. Als in ons laatste kleine liedje zo te besluiten zoals we altijd doen. Namelijk door in dat liedje nog een kleine en nou we denken goeie levensrood mij op weg te geven. Mensen, nee praktiseren, bekijk het leven van de blije kant. Me moet het kwaad met het goeie nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 nee praktiseren, al giet het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Bedankt. Pak de microfoon maar. De moderne mens van vandaag de dag, die krijgt, maar die maakt zich ook allerlei nieuwe levensgewoontes. Hij gaat naar de zonnebank, naar de sauna en uiteraard naar het naaktstrand. Maar dan denk ik bij mijn eigen, wat hebben we dan nog? Daar heb je niks aan. Woorden van de zomer, ook al is op en nu is de strand. Nee? Oh, dat is jammer. Daar is geen verschil in rang en stand. Blonde en ook rooie, lelijke en mooie die de klierhoed gooien springen door het heite zand. Ai, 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 ai. Hoe weten wie al langer lid is van de naturistenbond. Als de zon schijnt hebben die een mooi egale bruine kont. Kijk, ze volleyballen ja, door met z'n allen en van hoe het gevallen zit de getjes in de grond. Bloep. Het is wel allemaal leuk en aardig recreëren zonder klier. Gisteravond was voor ons de eerste en de laatste keer. Wat hebben we hem toch geknepen toen we nachts door de kamer liepen en de overburen riepen: gij hebt geen gordijnen meer.